de zwijnen. Hoe vetarm is ontstaan? Nou ja, 2 jaar geleden hebben we de Koningin van de Voedselbank gemaakt. En ter voorbereiding was ik toen ook bij de gewichtige dames. En de gewichtige dames, dat bestaat echt. De gewichtige dames die komen 1 keer in de week bij elkaar. Dan delen ze recepten uit en ze doen oefeningen en ze zwemmen 1 keer per week. En eigenlijk zou ik er maar heel kort bij blijven, maar ik ben het een hele jaar gebleven. Maar vooral ook omdat die verhalen me heel erg raakten. Omdat heel veel vrouwen die ik leerde kennen, die leven echt in een isolement. Het is ook heel mooi hoe het ontstaan is, want Els Annegang, die het opgericht heeft, die kwam bij een dikke dame op bezoek. En die kwam al jaren niet meer naar buiten. En toen Els vroeg maar, wil je dan misschien met mij naar buiten? Dat wilde ze niet, dat snapte ik ook wel, want Els is heel slank. En toen Els vroeg maar met wie dan wel, toen zei ze wel met een andere dikke dame. En zo is de gewichtige dames ontstaan. Kijk, de Koningin van de Voedselbank ging over schulden, vetarm gaat over armoede en overgewicht. Ik moet eerlijk zeggen, je kan makkelijker praten over je schulden dan over dat je te dik bent. Er zit gewoon veel meer schaamte en van alles omheen, omdat je dat ziet. Via kwam ik bij Willeke terecht. Dik zijn, overgewicht, is een onderwerp dat mij interesseert. Als kind zijnde was ik namelijk te dik. Zeker tot mijn 13e viel ik op door mijn vollere lichaam. En opvallend wilde ik toen niet voor niets. Dus hield ik mij een beetje op de achtergrond. Maar ook de verhalen die Saskia mij vertelde over de club van de gewichtige dames en zware jongens, dat maakte mij nieuwsgierig. En als je googelt op te dik, dan zie je beelden zonder hoofd. Of een foto van de buik met een centimeter eromheen. En google je op te dun, dan zie je wel een foto met een gezicht erbij. En ik vind het trouwens heel leuk dat jullie de krant mee naar huis nemen. Met 2 kranten kun je een tentoonstelling maken zoals ik die heb gemaakt. En als je die maakt, zie mij een foto alsjeblieft.